Dit is een verste restplak, ja, of rustplak, zou ik het ik nemen. Hier hebben we nou zo'n lezen en dan hieren we en dan krijgen we nog een aantal erbij. Want dit hier hebben we 15 gondels, dus ja, dan moeten we er ook nog even wat bij zieken. Dat is een soort, hè? Ja, dit hier hebben we net te klein. Dus het leeft als nooit tevoren, de gondelvaart. Mooi voor mij de touw wel inhalen. Zit een beetje in de brandneus, hè? Maar ja, dan krijg je het wel los. En is echt wel een moment dat ze nou weer naar het dorp komen? Ja, voor iedereen is dat een moment. ja. En dan wordt het weer voor het echi. Dan leidt het er en dan komen de bouwwerk met de scoren en dan zien we van ja, wat wij voor de bril hebben, wat we bouwd hebben, dat liep het in de stal heel groot. En we zetten het op een gondel. Is het dan als zo groot? Dat is dan ook maar oude actie. Maar het is altijd wel een heel mooi moment. Geef even die habitat. Nou, wij dan heus even. Ja. Wat doe je? Door een trekker even naar de hoogkant van de wal en die loopt de gondel even naar het midden van de sleer. Want zo slaagt het net? Maar hij zit zo verder dan een hoers. De man van de trekker wordt eruit een engel, ja. Als je tegen zo'n jab hebt, dan zoek je ze vast. Dus ja, en dan die ene keer wordt het beter de andere keer. Maar dit ontkomt dus eigenlijk al niet iets. Dat zien we net verwachten. Want meestal dan drukken we even mooi en dan is het ploep en dan is je los. Ah, kom er al! Dat gaat mooi toch? We varen. Ja. Dat is wel beter dan streek. Want het libbert wel, hè? Het levert heel bot, absoluut. Ja, dat just ik wel. Hè. Ik heb in de 4 tijd hier we altijd een 12, 13 gondels. Nou, dit hier alweer 15. Dus dat is natuurlijk hartstikke mooi. Dat is top. Het hele dorp die dat mooi is geweldig. We hebben het al weken in Squorn wordt bouwd. En dan just het net, op de achtergrond is dat dan. En nou, dan komen de boten, de borden staan wel langs de dik. En nou ja, dan leeft het er volle meer. Hè. Dus door de weken bouwen, nou, en dan vaak om een uur te zien en machinaal op het boord een bier te drinken. Het jaar er ook bij. Ja, hè, dus, ja want ik zeg de bierdappen en lezen. ja, die ben van voren hier, denk ik dan. Ja, nee, maar super. Ik vind het prachtig en dat je dit als dorp, dit al je del zetten. Ja. Hoi, smeel op. Ja, dat is een heel bijzonder moment. Van mij die dan slepen we z'n naar de buurten toe. En dan wil ik echt verwachten. Ja. Ja, en dan gaat het los. Ja. En spul erop. En nogal wat, ik meestal die echt zorgen, hè? Van de gondels binnen wij. Ja, zeker. Maar er ben ik een aantal tussen die zorgen een eigen gondel. Wij komen met z'n jaren opgebouwd hebben.
En sommigen heb ik nog een namen van de buurt. Dus, en voor 2 jaar waarom hebben we afscheid van die naam, die waren te min. En dan was er een buurt bij die had er een lauwe kroons op lijn, want zij gewoon voor het hard ijzer. En toen werd ik een begrafenis, toen alle gaan eigenlijk huige hoeden op en zwarte jaketten aan. Ja, leuk, leuk. Dus zit dat gondel, ja? Ja, dat zit erg diep hier, absoluut. Dat zit echt wel in het DNA van het dorp, absoluut. Ja. Hoe vier was het, Pieter? Jo. Mooi plakje staan. Goeie. Goeie. Goeiedag. Wat ben je man aan? Je was hard werken, hè? Je kan wel een band zijn. Ik heb zien wat je gebeurt. Dat wordt het hond van de Brommerclub van Noordburgum. De Brommerclub van Noordburgum? Ja. Die, hoe lang besteed van ik? 2 maanden. 2 maanden. En die moest nog een eigen hond gaan. En dan kom ik bij de ijsclub in. Zo dan sneed het mes met waar aan. Dus jij bent gek van Brommers? Ja, alle jaren. Ik ben nog maar een man of zo'n, denk ik. Ja. Die hadden in principe al een krijtler hebben. En de krijtlerclub van Noordburgum, maar er wordt een keer aan. Ik moet met alle merken kunnen aanmeiden, want het is net als zij van alleen de krijtler, elke niet kan meiden. Maar je bent dus ook gek van Brommers? Ja. Ja. Ja, dat is nou net als je Wat is daar dan de charme van? Mooi, hè? Met z'n allen een blokje erin. Prachtig. Iets stoer. Ja, best. Ik ben het van die fietsers, hè? Dat is juist wel. En dan is het ook wel aardig wat tatoeages. Ja, dat is leuk. De Brommerclub, hè? Die had bij de Brommerclub, hè? Ja? Al het meiden lid waren, hè? Zeg maar, die van hem en ik ook nog samen. Ja, dat dan. Hoe kom op, joh. Let even jij, want dat mij de rest van Friesland ook wel zien. Wat is dat voor tattoo? Hier is helemaal gek van de Olympische Spelen. Dat is dit, let even zijn, jongen. Let even zijn, jongen. Hey! Nou, ben zeggen ons. Kom op. Ja, Je bent aan een krijgmat een stel pubers. eigenlijk al, ja. Grote pubers. Dekmantel om met puber te waren, dat eigenlijk. Ja.